Dit is het land van boer Klaas Oorzinga in Westernijtje bij Marm. Op zo'n 15% van zijn groen had er de laatste 3 jaar blommen en kruiden te staan. Binnen mijn bedrijf wil ik wat meer biodiversiteit hebben. Wat meer afwisseling van gewassen en wat voor de vogels te doen. Het zocht er net alleen prachtig uit. Het tjent het ook een heger doel. Dit is beheer voor akkervogels. En wat we de laatste jaren ook doen, is toch ik meer richten op insecten. Maar meer bloeiende bloemen. En beziek je om toch zo vol mogelijk het insectenleven te stimuleren. En mij dat het insectenleven stimuleren, dan komen er ook weer meer vogels om te breeden en hun jongeren te brengen. De vogeltellers van de lokale vogelwacht zijn heel blij met deze blommenpracht. Het is een opstekker voor dit gebied. Want het loopt een verskaat of vogelzoon. Niet alleen in de maaitijd, maar met name in de jest en winter. Dat uw gassen uit het noorden bij komen. Biotoop is er, de gelegenheid is er, de breedgelegenheid is er. De gelegenheid om eten te vinden is er. Dus het is een kwestie van tijd. En dan denken wij toch dat dat een goed effect heeft ook in de periode van breedvogels. Op waterane.frl vinden je alle data en locaties van de excursies. Joen is de eerste bij Maatschip Oorzinga in Marm.